We zijn vandaag in Maastricht bij de 32e editie van de TEFAF, de European Fine Art Fair. Een van de meest prestigieuze kunstbeurzen ter wereld. Met 7000 jaar kunstgeschiedenis is dit een waar walhalla voor kunsthandelaren. En hier komt de crème de la crème van de kunstwereld bijeen. What's the absolute must-see? Okay, so just behind us, they've got a fantastic Renoir, and I believe it's sold, so if you were thinking of buying it, sorry. In the antique section, there's a doll's house. It was mainly Groningen in the north of Holland. I think it's sold to a Dutch museum, which is really thrilling. And there are some pretty fantastic jewels too. So Cindy Chow from Hong Kong is new here this year. She's got an amazing brooch. There are 2,500 little green gemstones around it making petals. You have to see that. It is amazing. We leven in een digitaal tijdperk en ik ben dan ook heel benieuwd wat daarvan terug te zien is. Hier tussen de oude meesters en de moderne kunst. What made you decide to use a virtual tour on the TEFAF? It's something I've always dreamt about doing, and we're always very interested in new ways of introducing people to maps and atlases. And it occurred to us when we bought these sort of bird's eye views that it would be wonderful to see them in virtual reality and to be able to get right into the detail of the map. What's the impact of the digital era on the art business? Well, there are now a number of digital platforms where people can buy online. At the moment, and that's growing. It's growing hugely. There's still, if you like, a ceiling. The number of artworks that sell at very high prices digitally is still quite low. And that's because it's a new marketplace. It hasn't yet established itself fully, but it will become a very powerful marketplace. And that's happening, as we speak. Maar wat ik heel erg probeer erin te brengen is Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter. En ik merk heel erg zelfs, dat het de oude manier van denken ook echt overneemt. Want mijn oudere collega's nemen nog veel advertenties af in grote kunstbladen. En daar betaal je al gauw een paar duizend euro voor per advertentie. En ik begon daar ook mee, maar daar ben ik helemaal mee gestopt. En ik doe alleen social media en ik merk dat dat echt enorm zijn vruchten afwerpt. How much preparation is there in one piece of jewelry? Wow. Actually, a lot of them, it took at least 2 to 3 years to make. So the process from the design, wax sculpting, gemstone selection, and then casting into titanium. Titanium is the hardest metal in the world, which melting point is 1860 degrees. And it's very hard to make the mold, which will take longer time than the traditional gold. I understood that a celebrity, Julia Roberts, was wearing one of your pieces, right? Is it here? Is it exposed? 2 pieces actually. She was Oscars presenting the best film, and we didn't know that she would finally select 2 pieces for her to wear on the stage. Yeah, it's actually here today. Wat zijn jouw masterpieces? Kan je eens wat laten zien? Nou ja, achter mij vind je dit portret. Je kunt echt heel goed zien op dit schilderij dat de man die hierop afgebeeld staat ontzettend rijk was. De stoffen die je hier ziet op dit schilderij, dat waren op dat moment de duurste stoffen die je op dat moment kon aanschaffen om kleding van te maken. Wat bepaalt nou de waarde van zo'n schilderij? Nou, om te beginnen is het belangrijk dat de conditie van zo'n schilderij goed is. Dan ga je daarna natuurlijk ook kijken hoe het geschilderd is. Nou, deze schilder doet dat zo geweldig. Het is echt briljant wat hij doet. Hè. Het is een spel van licht. Het is abnormaal. Dus dat licht komt van links. Dat valt zo door die mouw heen. Je ziet al die highlights. Dat licht slaat dan op dat zwart. Maar vervolgens zie je dat zwart ook weer terugslaan op dat wit. Het is goed geschilderd, maar het is ook nog zo mooi bewaard gebleven. En de koper, dit is verkocht, heeft echt, de doorslaggevende factor voor hem was echt hoe dit gedaan is. Het is echt mindblowing goed gedaan. Ja, want de beurs is gisteren geopend en ik hoorde dat jij een vliegende start hebt gemaakt, dat je heel veel hebt verkocht. Ja, ik heb gisteren een beetje gekscherend gezegd dat ik stoned was van mijn eigen adrenaline. Nou, dat was ook wel een beetje zo, want ik heb in de eerste 3 uur 8 schilderijen verkocht. Dat is bijzonder. Ja, dat is erg bijzonder. En het mooiste voorbeeld was wederom dit schilderij. Er kwam een man uit Parijs, speciaal voor dit schilderij. En hij wil het kopen, maar op dat moment is het net verkocht. Dus die man baalde stevig. Dus hij draait zich om. Hij zegt, nou dan wil ik graag optie nummer 2 graag kopen. Die bakhuizen daar.
Maar er staat hier een Nederlandse verzamelaar, die hoort dat ook. En die zegt, nee, ik heb net onderhandeld met jou, ik wil er nu een sticker op, ik koop dat ding. Dus die Parijzenaar, ook zijn tweede optie, ging dus niet door. En uiteindelijk zegt hij, ik moet wat bij kopen. Echt serieus. En toen kocht hij die 2 schilderijtjes daar. Ik doe 8 beurzen per jaar, maar TEFAF is een beurs die helemaal anders is dan de andere beurzen. Want je kan Greek en Roman art vinden, je kan oude meesters vinden, je kan al die verschillende genres vinden. Dus ik denk dat de toekomst van verzamelaars is van gewoon te mengen. Mengen is heel belangrijk, vind ik. Nederland mag ongelooflijk trots zijn dat we iets als TEFAF hier in Nederland mogen organiseren. Want het betekent dat we als natie laten zien dat we trots zijn op onze cultuur. En dat we ook zien dat het niet zozeer een eigendom is, maar dat je beheert. Maar is eigenlijk voor iedereen wat wils. Want je loopt eigenlijk in een museum waar alles te koop is. En is er ook iets wat u wilt hebben, wat hier aanwezig is en betaalbaar? Je zegt altijd, je hebberigheid wordt natuurlijk groot wanneer je hier rondloopt. Maar je moet je beheersen. En als ik vraag naar de prijs, dan kan ik me ook vaak beheersen.